Vuile inductor, spelen met zielen, de stank, het verraad. Achter de ellebogen, in de roddelbak, hoofdorgasme, lichaamsleegte. Semi-heks, voorouderdoding, bang voor Satan, vloeken mag overal. Stalen liegen, erger dan de buren, vreugdeloos. Zwart gauw, hardlopen, vallen, dood, zindelen, doordraven, domblo, tekkelaars, oud kindje, ziekjes, stinkert. Niet vloeken, wel liggen, dubbel zien, innerlijke stank, betonrot, cementgeil, stoeproer, gadverdamme, godolspuit, schijnheilige, inslag, nodig, randmongool, kluizenaar, vogelkind, zwartlul, preutse, snelrecht, meelopen, stroomvlieg.